Het is 4 voor, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Iris Kroes, de winnaar van The Voice of Holland, is suverkrekt huldigen in haar wemplak Drachten. En dat gebeurde onder grote publieke belangstelling. Dus verslagjouwer Ilse Hermanides is daarbij in de Lawei in Drachten. Ilse, hoe is het er? Nou, intussen is het hier weer wat leger, maar er winnen hier niet eens correct 2000 mensen speciaal hierheen kwamen om Iris te huldigen. Er winnen al een heel soort mensen die boetenstieren te wachten zien, die er helaas net al meer in komen. Iris heeft je binnen 2 vestjes spelen, is tasprutsen terug de wethouder, die nog een oud stukje voen hier uit haar poesiealbum, waarin voorspeld werd dat ze hier in 2019 op het podium staan zouden. Nou, dat is dus ietsje jaren, want het is nog maar 2012. Maar intussen wereldberoemd, zeker in Drachten. Hoe is het met haar? Heeft al met haar praten kennen? Nee, voor na dat optreden werd ze hier achter de coulissen gebracht. Daar komt ze eventjes bij. En er is hier een heel soort passen die nog met haar praten wil. Dus iedereen zit hier te wachten en komt straks nog aan de beurt. Maar wij waren in Justejoen, ik in de studio in Hilversum en het toen al met haar praat. Dat klopt. Ilse in Drachten voor dit moment bedankt. Ja, Ilse dus, het famke Mai de Harp. Ze wint deze songcompetitie. En dat doet ze maar 50% van de stem. The Voice of Holland 2012 is... Dit is heel bijzonder. Dit is echt... Wow, wie dit nou verwacht. Gewoon Iris uit Drachten die The Voice of Holland is. Nou, ik ben super trots. Jullie hebben er aan de overwinning geholpen, denk ik. Want Friesland is heel trouw geweest, heb ik gemerkt op Twitter. Ja, dat wie het winnende optreden van Iris Kroes. Eerst dus in Hilversum. Turner Jeffrey Wammes spant mogelijk een kwart pleitoontje in de turnboen KNGU om zijn farmaco te krijgen dat hij, en net Epke Zonderland, is simmen naar de Olympische Spelen in Londen tageert. Beide turners hebben haar in principe pleest voor de Olympische Spelen. De kennelijk was maar 1 turner naar Londen. Begin februari valt het definitieve besluit. Epke Zonderland had op basis van meerdere prestaties de grootste medaillekansen en daarom de beste papieren. Maar Jeffrey Wammes vindt dat Zonderland geen vormbehoud toont had en dat hij derde miljoen had op een Olympisch ticket. Als er dat net binnen een week krijgt, dan staat Wammes naar de dochter. De film Penny Shadow van regisseur Steven de Jong is verkocht aan het Boetelaan. De film zal uitgebracht worden in onder oren Frankrijk en Duitsland. De film, die speelt op het Amelaan, gaat door de 17-jarige Lise die het een gevaarlijk hinder wil te beleren. Meer dan 100.000 mensen hebben de film zien in de bioscoop. Ik uit Canada waaien de belangstelling voor de film. Er wordt geen nieuwe versie van Penny Shadow maken, maar de film wordt nasynchroniseerd. De eerste aflevering van het nieuwe tv-programma Moordvrouwen Justerjoen hege shockcijfers hellen. De cijfers van de Stichting Kijkonderzoek zeggen 3,2 miljoen mensen naar het programma. En dat betekent dat 1 op de 4 Nederlanders een nation heeft. Moordvrouw, mij Wendy van Dijk, is mij betellen door Friesland Marketing en speelt in Friesland. De eigenaar van een bromfietsenzaak in Nijwanne heeft een wapende oervaller na een vluchtpartij eigenhandig zijn winkel uitslaan. De oervaller hier eigenaar Gerlof Skaaf maar een mes driegen en woejeltje. Deze wist was na een vluchtpartij de man de winkel uit te krijgen. Hij naaide uit, maar een liet bedrag in een donkere Mercedes. Skaaf rekken bij de oerval licht verwoenen, maar hoorde zijn winkel gewoon hier. Nou, maar voor de rest, ik ben niet een moment bang geweest. En dat hij weer komt, dan had hij een probleem. Je had vannacht wel goed slipt. Heel best. De politie heeft de zaak in onderzoek. Mensen die de man of de donkerkleurige Mercedes Sean hebben, met vregen had te melden. Het waren er nog. Jongen, vannacht vallen er buien, maar windstieten en mogelijk ik tonger. Morgen is het bewolkt, maar uit en terug Rijn. Middags kunnen ze er nog even bij komen, maar dan vooral aan de kust en in het watergebied. Temperatuur morgen gratis 8 en er stiet een huddig stormheftige westenwind. Het vierde fruitjoch, het bloot eerst wierd en roezig waar. Dan zag je deze kwartier. Dadelijk Heer en Tomketiet en ik meld me maar meer Fries Nijs aan ze om 6 uur.